Het lijkt het wel als de beton ontmengd best. Ja, dat doe ik met een betonmixer. Ja, echt niet? Ja, ik heb wel eens een gewone boormachine proberen, maar dat woont niet, daar kwam er rook uit. Is dat een geheim recept? Ja, nee, dat is familie Trojons, zeg maar. Dus wat er precies al in gaat, dat blijft een geheim. We bakken het maar heel veel al levende. Maar dat gisteren mij net verteld. Dat nee. Zit het eruit? Ja, goed. Een mooi beslagje. Je zal wel merken dat het wel wat drukker wordt nou, richting de crisis. Dus maar straks na de crisis en Oudejaarsdag, dat wordt een hele drukke week voor ons. Ja, dan is hier een gekke boel. Dan is hier sowieso ook al mijn 6 man in de crème. En dan heb ik niet in een pad van beslag. Ik zit bij de oven, er zit nog één bij de oven. Sowieso 2 in de verkoop. En één van aan de span, dus dan is het een gekke boel. Dan gaan er zelf wel olieballen erheen. Maar doe het dan echt op een ouderwetse manier, hè? Ja, ik bak nog op een ouderwetse manier. Ik wil mijn ijskoollepel. Maar het komt aardig op een hoorn, volgens mij, of? Ja, dat wel. Ik kan op lijst wel merken dat mijn hoorn steeds dikker wordt. Nou, wat is dat, dan hak ik zo'n hoorn. Hoe lang doe je dit nou? Ik ben nu 4 weken van mezelf bezig. En daarvoor heb ik altijd bij familie in de crème staan. Mijn oom en tante aan crème, later heb mijn nicht gedaan om. Dus daar help ik altijd al en toen ben ik eerst 20 en toen ben ik van mezelf begonnen met deze crème. Dus ben ik wel echt opgegroeid met het olieballen bakken. Ja, het zit wel bij ons in de familie. Ik ben 24. Dat is dus toch wel eens de jongste waljekoekenbakker van Friesland wezen kennen, of? Ja, nee, daar ben je wel meer. Ik ga wel van op generatie op generatie. Maar ja, ik ben wel vrij jong begonnen. Kan ik helpen? Nou, wij willen graag wel een poeder olieballen hebben, hè? Ik kan merken dat hier in het noorden geen olieballen toch wel het hutst. En dan komen we wat meer naar het zuiden toe, dan geen krentenballen bij hebben. Hier ben je dan nog van de gewone We ben hier van de waljekoek. gewone olieballen, ja. Serieus, alsjeblieft, eet smakelijk. Dankjewel. Hoi. Hoi. En luister je in de waardes? Luister je dan op apengapen, of? Dan ga ik skimmen nog, ja. Dan kan ik een oliebal misschien. Alsjeblieft, eet smakelijk. Hoi.